Een orgelspelende agent erkent dat hij seksueel contact heeft gehad met meerdere minderjarige jongens, onder wie 2 Zeeuwen. De man moest zich vandaag voor de rechter verantwoorden. Een groot deel van het misbruik zou in Zeeland hebben plaatsgevonden. Ook zou hij verliefd zijn geworden op een van zijn slachtoffers. Meer hierover straks in de uitzending. En verder. Verbindende burgemeester Schouwenaar overleden. En John en zijn hobby, hardloopwedstrijden. Goedenavond. Een 34-jarige politieagent uit Werkendam blijft langer vastzitten. Hij zou onder meer 2 Zeeuwse jongens hebben misbruikt. Niet alleen zijn baan bij de politie zorgt voor gefronste wenkbrauwen. Hij is ook een bekend organist in de reformatorische wereld. Al jaren komen er veel mensen af op zijn samenzangavonden door heel het land. Van Goes tot Genemuiden zitten kerken vol als hij op het orgel speelt. Ook zijn YouTube-kanaal is populair met miljoenen weergaven. Een video waarin hij na zijn beëdiging als agent op het grote orgel van de Laurenskerk in Rotterdam speelt, gaat in 2020 viraal. Dat jaar komt een man uit de kast en vertelt hij dat hij zonder relatie door het leven wil gaan. Hierdoor heeft hij contact met reformatorische jongeren die ook worstelen met hun geaardheid. In augustus vorig jaar blijkt dat de man buiten functie is gezet door de politie, omdat er onderzoek wordt gedaan naar gedragingen in de privésfeer. In april van dit jaar wordt hij aangehouden op verdenking van zedenmisdrijven en het schenden van zijn ambtsgeheim. Sindsdien zit hij vast. Ja, een bekende verschijning dus in de reformatorische wereld. We gaan naar de rechtbank in Middelburg. Daar staat voor ons verslaggever Rick Bolt. Ja, Rick, wat is hier nou eigenlijk precies gebeurd? Nou, nu blijkt dus dat het juist in die contacten met de reformatorische jongeren mis is gegaan en dat daar de ontucht heeft plaatsgevonden. Het gaat om 4 minderjarige slachtoffers tussen de 15 en 17 jaar oud, waarvan er 2 uit Zeeland komen. En het OM verdenkt de man dus nu van verkrachting, aanranding en ontucht. Ja, dat zijn ernstige aanklachten. Hoe ging hij precies te werk? Volgens de OM heeft de man misbruik gemaakt van zijn vooraanstaande positie als politieagent, maar ook als organist en ook als homo in de reformatorische wereld. Daardoor had hij dus veel contacten met andere reformatorische jongeren die ook worstelden met hun geaardheid. Hij was voor hen een soort veilige baken en ze konden bij hem hun gevoelens uiten. Vervolgens ontstonden daar de seksuele contacten, want volgens de OM voelden de jongens zich gedwongen om seks met hem te hebben, juist door zijn vooraanstaande positie. En daarna werd het ook vervelend, want daarna dreigde hij bijvoorbeeld om de seksuele relatie te openbaren. Hij kleineerde een van de slachtoffers en zei ook tegen een van de slachtoffers dat hij verliefd op hem was geworden. Ja, zo'n zaak maakt veel los natuurlijk bij de slachtoffers, maar hoe is er bijvoorbeeld gereageerd in de reformatorische wereld? Ja, daar is eigenlijk een beetje dubbel gereageerd. Aan de ene kant zijn ze natuurlijk erg geschokt door de verdenkingen en door de arrestatie van de organist. Maar aan de andere kant hoor ik ook geluiden dat ze zeggen, ja, dan waren de geruchten dus toch waar. Veel mensen hopen wel dat er nu een gezond gesprek ontstaat over hoe de reformatorische wereld op een gezonde manier kan omgaan met homoseksualiteit. Ja, terug naar vandaag. Vanmorgen dus een voorbereidende zitting. Hoe verliep die? Het ging vandaag inderdaad om een zogenaamde proforma-zitting, een voorbereidende zitting waarin het vooral gaat over het voorarrest, over welke onderzoeken er nog gedaan moeten worden. En ik was ook zelf erg benieuwd naar welke houding de man aan zou nemen. Nou, hij erkent nu dat hij seksueel contact heeft gehad met alle 4 de jongens, maar hij zegt zelf, ja, dat gebeurde met wederzijdse instemming. Van dwang was geen sprake. En als er geen sprake is van dwang, dan is er dus ook geen sprake van verkrachting of van aanranding. Hij erkent wel dat hij seksuele contacten heeft gehad met het 15-jarige slachtoffer. Dan is er sprake van ontucht. Daarvoor hoeft er geen sprake te zijn van dwang. Rick, tot slot, hoe gaat de zaak nu verder? De man hoopte vandaag dat hij vrij zou komen, maar daar gaat de rechtbank niet in mee. Ze zeggen dat de verdenking dusdanig stevig is dat de man voorlopig nog niet vrij zou komen. En zij schatten de kans op herhaling ook in als acuut en concreet, zeker als de man vrij zou komen zonder behandeling. De man blijft nu in ieder geval nog vastzitten tot september en dan is de volgende voorbereidende zitting. Rick vanuit Middelburg, dankjewel.
De overslag van goederen via de binnenvaart bij Noordzeepoort is de eerste helft van dit jaar gedaald met 6%. Dat komt vooral door de afname van handel in zand en grind, ertsen en mineralen. De overslag via zeevaart is heel licht gedaald met 1%. Groot-Brittannië blijft de belangrijkste handelspartner van de havens in Vlissingen, Terneuzen en Gent. Sinds het eind van de middag rijden er weer treinen in Zeeland. Sinds gisteren was het treinverkeer verstoord door koperdiefstal bij Rilland. Daardoor reed er nog maar 1 trein per uur. Vanwege de reparatie reed er na de ochtendspits geen enkele trein tussen Kruiningen-Ierseke en Bergen op Zoom. Oud-burgemeester Koos Schouwenaar is overleden. Hij was tussen 2002 en 2012 burgemeester van Middelburg. Koos Schouwenaar stond bekend als een verbinder. Als burgemeester was hij er voor de inwoners van zijn gemeente. Bij nacht en ontij stapte hij op zijn fiets om inwoners te steunen als dat nodig was. Zo ook tijdens kerstavond 2007, toen er brand uitbrak in een Chinees restaurant in Arnhemuiden. Daarbij kwamen de 4 kinderen van de restauranteigenaren om het leven. Schouwenaar was er niet alleen op de avond zelf, maar was er ook juist in de periode daarna voor de inwoners. Kenmerkend was ook zijn humor en zelfspot, die hij regelmatig inzette tijdens toespraken. 2010 was voor Schouwenaar en de gemeente Middelburg een bijzonder jaar. In dat jaar bezocht koningin Beatrix Middelburg tijdens Koninginnedag. Majesteit, koninklijke hoogheden, in Zeeland bent u altijd welkom. Maar voor vandaag, fijn dat u bij ons bent. Dank u wel. Na zijn burgemeesterschap werd Schouwenaar senator in de Eerste Kamer. Koos Schouwenaar is 78 jaar geworden. En in het oude stadhuis van Middelburg kan iedereen die dat wil vanavond en morgenavond een condoleanceregister tekenen. De uitvaart van Schouwenaar is vrijdag in de Nieuwe Kerk in Middelburg en die is toegankelijk voor iedereen. Een surfplank, zand tussen je tenen en het ruisen van de zee. Dat kan al therapeutisch werken. Maar Jente van Kuik gaat een stapje verder. Zij geeft surftherapie op het strand bij Reterangement, waarbij ze jongeren zelfvertrouwen geeft op de golven. Omdat ik surfen heel leuk vind en omdat ik vroeger werd gepest. Dus dit helpt dan heel erg. Ja, hoe helpt dit dan? Nou, gewoon lekker je ding doen en als je valt gelijk opstaan. Om iets sterker in mijn schoenen te gaan staan in het dagelijks leven. Waarom heb je dat nodig? Soms een beetje onzeker kan zijn door andere kinderen op school. In 6 weken leren deze jongeren surfen en werken ze tegelijkertijd aan hun mentale gezondheid. Want het behalen van kleine successen kan deze jongeren al helpen sterker in hun schoenen te staan. Met het surfen en het opstaan op de plank of meegaan op de golf is het zo simpel om een succeservaring te bieden aan die jongeren. En je ziet ook echt dat de schouders rechter zijn, dat ze met een glimlach uit het water komen en daar spelen we op in. Zo kunnen ze zich beter weren tegen pestgedrag. Jente werd vroeger zelf ook gepest en de zee was in die tijd haar veilige haven. Op het moment dat ik in het water ben, is voor mij een hele mooie metafoor om te kijken dat de zee geen onderscheid maakt in wie je bent. De zee, als je even niet oplet, de zee spoelt zo over je. Je wordt door de wasmachine gehaald, dus je moet zo in het moment zijn dat ik ook zelf heel erg in het moment daarvan word. Voordat de jongeren met hun surfboard het water ingaan, wordt er gepraat over hoe de jongeren zich voelen en wat ze die week hebben meegemaakt. Dus heel even uit je hoofd in de golven zijn. De surfsessies helpen, maar ze vervangen volgens Jente niet de traditionele therapie. Ik denk dat het vooral een mooie aanvulling is. De lessen die jij in een gesprek leert met een therapeut of een psycholoog, die kan je juist inzetten in de praktijk en echt voelen wat dat met je doet. En ik denk dat het overwinnen van echte risico's, een sport bijvoorbeeld, en een succeservaring daarin behalen, dat zoveel meer doet met zelfvertrouwen dan op een stoel zitten en enkel verbaal spreken. Als iemand iets zegt, heb ik hier geleerd dat je het gewoon moet negeren als je iets niet leuk vindt. Dat ik er wel gewoon toe doe en dat ik mijn mening mag geven over de dingen die ik zelf wil. Wat ga jij meenemen na deze sessies? Plezier te hebben en eigenlijk alles en trots op mezelf te kunnen zijn. Ik denk dat je het al aan mijn gezicht gezien hebt, maar het geeft heel veel voldoening. Het is echt enorm mooi werk en heel hartvullend. Ik ga elke nacht als ik hier wegga, dan ga ik met een glimlach slapen en sta ik ook met een glimlach op. Maar het is soms ook wel confronterend. Ik bedoel, zo'n verhaal van een jongere die heel erg gepest is, gaat je niet in de koude kleren zitten en dat is soms ook wel echt heftig.
Het Zeeuws elftal heeft de oefenwedstrijd tegen eredivisieclub NAC Breda met 1-6 verloren. Na een goede openingsfase van de Zeeuwen scoorde NAC na een half uur spelen 3 goals binnen 10 minuten, waaronder deze van Pepijn Reulen. En in het begin van de tweede helft kon het gedeelte van de bijna 2000 toeschouwers die voor het Zeeuwse elftal waren wel juichen, want Ruben de Jager scoorde na een voorzet van Jardel Constantia. Ja, 1-6 is dus de eindstand. Ja, dat is wel even wat anders dan de 1-0 overwinning van vorig jaar. Nou ja, ik denk dat je gewoon de routine van hun ziet. Elk kansje wat zij krijgen is een goal. En dat is het verschil misschien tussen profvoetbal, eredivisie en derde, tweede divisie niveau. Ik denk dat we gewoon een prima Zeeuws elftal hebben gezien tegen een goed NAC. Alleen ja, het is jammer dat we niet meer goals maken, want die kans hebben we wel gehad. Ja, vanavond staat er weer een wedstrijd met een eredivisieclub op het programma. FC Volendam neemt het dan op tegen het Schouws elftal. En ook vanavond de 2500ste hardloopwedstrijd van John Gucchiere uit Middelburg. Hardlopen is een hobby en het bewijs van al die wedstrijden neemt de hele zolderverdieping van zijn huis in beslag. 2005, de originele marathon van de wereld in Athene. Hè? De bruggenloop in 2004. En dit is ook wel een bijzondere marathon. Dat is aan het Midden-Oosten in Jordanië. Hoe is het om een marathon in Jordanië te lopen? Warm, sowieso. Sinds zijn eerste hardloopwedstrijd houdt John alles nauwgezet bij. Heerlijk in oude agenda's en dan schrijf ik de plaatsnaam op en de afstand en het aantal. En dit was dan de voorlaatste. Hij begon in 1976 omdat hij zichzelf te dik vond. In eerste instantie met lichte tegenzin. Dat is na 49 jaar wel anders. Een enorme voldoening. Ik vind het leuk. En gezelligheid en de saamhorigheid onder elkaar. Hè. Dat is ook leuk. U bent nu 73. Ja. Hoe lang houdt u dit nog vol, denkt u? Ik hoop nog lang. Ja, zolang het gaat. Hè. Ik voel me nog goed dus. In ieder geval, zijn 2500ste is vanavond in Westkapelle. Op naar de 3000. Het was wisselvallig vandaag. In de ochtend nog wat buien, verder veel wolken en vrijwel geen zon. Het was ook fris met 21 graden. Vanavond op de meeste plaatsen droog en minima rond de 15 graden. Dus prima hardloopweer voor bijvoorbeeld een 2500ste wedstrijd. Morgen droger, zonniger en warmer met maximaal 26 graden. En die stijgende lijn houden we vast tot zeker in het weekend. En tot zover deze Zeeland Nu. Voor het laatste nieuws volg je ons natuurlijk online. Dat is in de app of via de site. En daar lees je later vanavond ook hoe het John is vergaan dus tijdens zijn hardloopwedstrijd. Ja, hij liever dan ik. Voor nu nog een hele fijne avond.